Welcome to that AI picture. Ik stuur je een foto. Helemaal goed. Stuur de foto maar door. Die foto die ik ga doorsturen moet je bewerken, zodat de leeuw super realistisch lijkt te liggen in zijn natuurlijke habitat. De savanne. Het gebouw op de achtergrond moet weg en de tralies en alle mensen. Zo, amai. Die is goed gelukt, zeg. Je ziet wel dat het AI is. Laten we eens inspecteren hoe goed het is. Ja, het ziet er wel goed uit. Mooi, mooi. Ik had niet verwacht dat het toch zo goed ging zijn. Want ik heb zelf ook met Google die foto bewerkt. En die zag er minder goed uit. Chic. Cool. Zo. Doei.